Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. We gaan vandaag een energiering voor je doen en we gaan eens even kijken wat de energie is. We beginnen dit keer met de Tarot Opposition. Dus van dit deck laat het allemaal van twee kanten zien hoe de energie is op dit moment. Energie universum. En we hebben de 5 van bekers. We hebben de 9 van bekers. We hebben balans. Zo, wat een mooie energie tot nu toe. We hebben een doorbraak. We hebben die Ace of Cups. We hebben de koning van de zwaarden. En we hebben de 7 van Pentacles. Zo, wat een prachtige energie wat hier naar voren komt. De eerste kaart die we hebben is de 5 of Cups. En gewoonlijk is de 5 of Cups iemand die heeft 5 bekers, 3 bekers zijn er omgevallen en dan lopen ze erbij weg. Maar je hebt deze kaart in opstaande positie, dus in de positieve zin. En je ziet hier iemand die is de bloemen in een vaas aan het stoppen. En dat is een hele mooie energie wat om je heen hangt. En je bent dan iets aan het opbouwen. Iets aan het opbouwen in je leven. Hele mooie energie. Je ziet daar hier zitten en ze stopt die bloemen in de vaas. En daarnaast hebben we de 9 van bekers. Een succeskaart. Ze staat hier ook afgebeeld met nog meer bloemen. Ze staat in een volle succes. Hele succesvolle energie die om je heen hangt. Je bent daar iets aan het opbouwen. En je hebt hier balans. Je weet dus continu balans houden in de situatie. Ook deze balanskaart is in de positieve zin. En je staat dus in de volle positiviteit. En je hebt de 9 van de 8. Heeft het 8? Ja, het is de 8 van staaf. En je hebt een doorbraak in je leven. Je ziet hier een man die springt half over het hek heen zo van bam, ik ga een nieuwe richting op, ik ga iets nieuws doen, ik ga het anders aanpakken. En je springt over iets heen. Hele mooie energie. En je hebt hier die Ace of Cups. Die Ace is emoties. Die staat dus in de volle kracht. Je ziet hier een man die trekt deze beker uit het water. Helemaal vol. Dus heel veel emoties losgelaten. Je staat in dat volle succes. Die Ace of Cups is succes wat er in je leven komt. En je ziet ook hier dat die donkere wolken aan het verdwijnen zijn. Hele mooie energie. En je hebt de koning van de zwaarden. Ook in de opstaande positie. Hele heldere energie. Dus er hangt heel veel helderheid om je heen. Je maakt hele duidelijke keuzes voor jezelf. Het is ook een hele intelligente koning. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie en de stappen die je maakt. En je hebt hier de 7 van Pentacles. En je ziet hier een vrouw die zit aan tafel en die heeft allemaal rijkdom om haar heen. Dus alles wat je verzameld hebt in je leven. Wat je in die pure kracht hebt opgebouwd. Als je goed luistert naar je intuïtie, dan kun je al die kennis tot iets heel moois brengen. En dan komt er heel veel succes in je leven. Verklaar ik uit voor de 5 van bloemen universum. Voor iets opbouwen. En dat doen we even met de nalatenschap van het Tarot van de Goden.
Je bent aan het opbouwen en wat je aan het opbouwen bent is heel succesvol. Want je hebt hier de Ten of Cups. En beter dan dit wordt het niet. Je ziet hier een hond en een kat, die liggen samen bij de open haard. Die zijn aan het genieten. En je bent dus vol aan het genieten van het grote succes waar je in staat. Wat je aan het opbouwen bent. Ja, dus ze liggen hier vol in de liefde met elkaar, lekker bij de open haard. Aan het genieten. De Ten of Cups, het grote succes. Nog een kaartje verder. En je hebt hier de 8 van zwaarden. Dat is zo'n mooie kaart. Dat wil zeggen, je hebt geluisterd naar je intuïtie. Je hebt iets blindelings opgevolgd. Je ziet hier een vrouw die is gebonden, geblinddoekt. En ze zit tussen die zwaarden. Dus luister naar je intuïtie en het blindelings opvolgen. Heel veel succes wat er in je leven komt, omdat je iets blindelings bent opgevolgd door de universe. En je hebt hier de 9 van bekers in dat grote succes staan. Hè? Je ziet daar ook, hier staat namelijk een eigen bloemenwinkel. En je bent succes aan het opbouwen. Je staat in dat grote succes. Heel veel rijkdom wat er in je leven komt. Ik sla de kaart voor de 9 van bekers universum. En je hebt de koningin van de zwaarden. We hebben dus nu de koning en de koningin van de zwaarden. Heel mooi afgebeeld. Je ziet hier staan met een driepuntig zwaard. Dus alles doen in de drie eenheid. Jij en ikzelf in de universe. Het is een handelende energie. Hele duidelijke keuzes maken voor jezelf. Net zoals bij de koning. De koning en de koningin van de zwaarden is hele heldere keuzes maken voor jezelf. Daar komt dat grote succes vandaan. Dat je heel goed luistert naar je intuïtie in de stappen die je maakt. Nog een kaartje verder. En je hebt hier nog een keer die Ace of Cups. We hadden hem hier ook al. Je stroomt over. En je ziet hier de Ace of Cups op de bodem van de zee. Totale overstroming in de liefde. Heel veel energie laten gaan. En dat opnieuw opvullen in volle liefde voor jezelf. Hele mooie energie. Je stroomt over in de liefde. En je hebt balanshouding. Je houdt dus continu balans in de situatie. In die overstroming in jezelf. En dat loslaten. En je hebt de 4 van zwaarden. Je weet balans te houden omdat je elke keer de rust neemt voor jezelf. Dat is zo ontzettend belangrijk. Die rust nemen voor jezelf. Jezelf elke keer opnieuw opladen. Daar komt dat grote succes vandaan. Jezelf elke keer opnieuw opladen. In die volle liefde. Goed slapen, goed de tijd nemen voor jezelf. Die tijd stilzetten voor jezelf. Want je hebt een doorbraak gemaakt. Je ziet hier iemand die gaat over dat hek heen. Dus je hebt een hele moeilijke situatie in je leven weten te overwinnen. Dat kwam trouwens in de vorige reading nog wel heel duidelijk naar voren. Dat je een hogere positie hebt bereikt. En dat je een hele hoop weerstand hebt gehad van alles. Maar je hebt het overwonnen. Je bent over dat hek heen gegaan. Je laat je niet meer tegenhouden, door niks en door niemand. En je hebt hier het laatste oordeel, de opstanderskaart. Je bent gaan staan voor jezelf, in het licht van het universe. Heel mooi afgebeeld. Je ziet hier Jezus in het licht. In de pure kracht. Het gaan staan voor jezelf. In die pure liefde gaan staan. Handelen vanuit de liefde. In de kracht van liefde. En uit de kracht van liefde dan kun je alles. Hè? Want je hebt hier die Ace van bekers. Het overstromen. In die volle kracht staan. Dat nieuwe leven. Je hebt een hele grote overwinning behaald. Je bent over die muur heen gegaan. En je hebt hier de schuldknaap van de munt, van de bekers. Allemaal bekersenergie hier zo. Heel veel emoties. De schuldknaap van de bekers, dat is met jezelf praten. Met het kleine zachte stemmetje in jou. En zodra jij in gesprek gaat met jezelf, gaan alle problemen van jezelf die gaan oplossen.
Want dan komt alles aan het licht over jezelf. En van dingen van jezelf, die heb je weggestopt. En die komen weer aan het licht zodra je met jezelf gaat praten. Want je hebt hier de koning van de zwaarden. Er komt helderheid. En je maakt hele heldere keuzes voor jezelf. Want je hebt hier de 6 van zwaarden. Zwaarde-energie. Een nieuwe richting opgaan in je leven. En je ziet hier een vrouw in een bootje. Je wordt een nieuwe richting opgestuurd in je leven. En dat is heel mooi afgebeeld. En aan een andere tekst dan zie je 3 mensen in een bootje. Dan ben jij en ikzelf in de universe. En de universe die brengt jou ergens naartoe. Naar een nieuw iets in je leven. Want je staat hier met dat grote succes. Je ziet hier, die vrouw die zit hier aan tafel, ze heeft alles. Allemaal welvaart wat er om haar heen is. En dat heb je allemaal gekregen doordat je geluisterd hebt naar je intuïtie. Je hebt blindelings vertrouwen gehad op je intuïtie. En de universe brengt je nou ergens anders naartoe. Zo. En je hebt hier nog een keer de 8 van staven. Wat je hier ook had, die doorbraak die je maakt. En de zon. Er is een hele grote doorbraak gemaakt in de kracht van de zon. In de kracht van volle liefde. Je staat in dat grote succes. 8 van staven. Die doorbraak. Je ziet hier ook, hierin zie je ook weer dat licht en die donkere wolken die aan het verdwijnen zijn. Je hebt een heel groot succes gemaakt in je leven. Want je staat in de kracht van de zon, in de kracht van liefde. Je handelt vanuit de volle kracht van liefde. Zo ontzettend belangrijk. Nog een kaartje universum voor dat grote succes. De zon. En de 8 van staven universum. Dat grote succes waar je in staat. En dat doen we even met het gewone tarot. En je hebt de keizerin, de 7 van munten en de 6 van zwaarden. Op de 7 van munten krijg je de 7 van munten, de oostkaart. Hè? Kijk, zij heeft die oost binnengehaald. Die oost. Alles wat je gezaaid hebt in het verleden. Al die zaadjes die je overal hebt neergegooid. Dan gaat mijn alarm af, die moet ik even stopzetten. Ja, het kan gebeuren. Maar ja, dat zijn mijn pillen, die moet ik altijd innemen. Je hebt de 7 van munt. Op de 7 van munt. De oostkaart. Ook deze kaart kwam in de vorige reading heel duidelijk naar voren. Het is tijd om die oost binnen te halen. Want je hebt ook de lentekaart. De keizerin. De vernieuwing. Er is allemaal vernieuwing in ons leven. En je hebt de 6 van zwaarden. Nog een keer. Je gaat een nieuwe richting op in je leven. Hier, heel mooi afgebeeld, 3 mensen in een bootje. Jij, je innerlijk zelf en de universe. En de universe zit hier aan het roeren. Die brengt jou ergens naartoe. Iets nieuws in je leven. En je staat in dat volle succes. Want het is tijd om die oost binnen te halen. Hele mooie energie. Want je hebt hier de koning van de zwaarden en de 6 van zwaarden. Die een nieuwe richting op gaan. Hele heldere energie die om je heen is. En je hebt nog een keer de 8 van zwaarden en die ace van staaf. Je krijgt een nieuwe weg aangeboden van de universe. Hele mooie energie. Je ziet hier de ace van staaf. Een nieuwe weg van de universe. In die volle, alles in het licht. Helemaal heldere energie om je heen. Maar je moet blindelings vertrouwen hebben op de universe. Want de universe brengt je ergens naartoe. Je moet blindelings vertrouwen hebben. Want je staat in die volle liefde. Je handelt vanuit je volle liefde omdat je in gesprek bent gegaan met jezelf. Al die problemen met jezelf lossen op zodra jij gaat praten met jezelf. Dan ga je al die emoties loslaten. Want je hebt hier de 9 van munt.
een succeskaart. En je ziet hier een persoon die staat in zijn eigen tuin, die heeft allemaal zaadjes geplant in het verleden. Al die zaadjes. En dat zijn hele mooie planten geworden. Want je hebt er heel veel liefde en heel veel aandacht aan besteed. Maar hij staat hier met die vogel in zijn hand. Dat wil zeggen, je luistert heel goed naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. En daar komt al het succes vandaan. Dus je hebt elke keer voorkennis in de situatie. Want je hebt een doorbraak gemaakt in je leven. Een hele grote doorbraak, want je bent gaan staan voor jezelf. Je staat in het licht van het universe. Je bent gaan staan, je staat in het licht. Daarom gaat er de doorbraak niet, hè? En dat gaan staan voor jezelf. Je hebt de 3 van bekers, hè? Het is tijd om feest te vieren. Het is gewoon tijd om feest te vieren. Heel veel mensen vergeten ook steeds. Al dat succes wat je boekt elke dag. Vier feest. Maak er iets moois van. Maak plezier. En neem een lekker wijntje. Geniet van het moment. Van wat je hebt bereikt. Want er is balans in je leven. Want je neemt elke keer de tijd voor jezelf. Je zet de tijd stil. Je neemt de rust voor jezelf. Want je hebt hier de 4 van bekers. Je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. Maar zodra je begint los te laten, krijg je gelijk een nieuwe beker van de universe. Het is alleen heel belangrijk dat je goed oplet. Want je ziet hier een persoon, hij zit hier bij die boom en hij kijkt voor zich uit. En de universe die komt vanaf de zijkant en die geeft jou een nieuwe beker. Dus je moet heel goed opletten of je wel ziet of die beker naar je toe komt. Dus je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. Want je hebt hier de grote succes. En de koningin van de zwaarden, die hele heldere keuzes maken voor jezelf. En nog een keer die Ace of Cups. Het overstromen in de liefde. En dat grote succes. Want je hebt hier de universe. Je krijgt dit allemaal van de universe. Deze energie krijg je van de universe. Overvloed, succes. Alles komt van de universe. Want je bent aan het opbouwen. Je bent je leven opnieuw aan het schikken. Je staat in de kracht van de 10 of Cups. En je blindelings vertrouwt op de universe. Dat is zo belangrijk. Je blindelings vertrouwt op je intuïtie. En je hebt de hangman. Het investeren. Ik begin spontaan te boeren. Dat is loslaten. Er moet heel veel worden losgelaten. En de hangman is doen aan zelfreflectie. Terugkijken op je leven. Elke keer zodra je gaat terugkijken op je leven, ga je inzien wat je wel en niet moet doen. En dat is ook de schuldknaap van de bekers. Het in gesprek gaan met jezelf. De tijd nemen voor jezelf. Het investeren in jezelf. Want hoe meer jij investeert in jezelf, hoe mooier je leven wordt. En ook hoe makkelijker het wordt. Want je hebt hier die Ace Pentacles. We hebben alleen de Ace van zwaarden niet. Voor de rest hebben we alle aces in deze reading. Het succes. Je staat in het grote succes. Je ziet hier welvaart. Je ziet hier een nieuwe poort. Die weg die je aan hebt geboden gekregen van de universe. Maar je moet wel volledig vertrouwen hebben op de universe. En je gaat die nieuwe poort door. Een hele succesvolle poort. Van heel veel rijkdom. Heel veel rijkdom komt er in je leven. Heel veel succes. Want je staat in een 10 of Cups. In die volle liefde. En je hebt volledig vertrouwen op de universe. Mensen, bedankt voor het kijken en maak er een mooie week van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.